helemaal prima ontvangen, Vincent. Van de 3 ben jij de sterkste hier, hè? 3 uitstekende frequentie. Hij ben hier ook sterkste in. Ja, dat is 25 dB over 9 minuten. Prima verstaanbaarheid, hoeft helemaal niks te belusten. Meneer de Baken 16. Nou, dan werk je nog steeds met een half hol op die pol. We zullen er een 50 jaar terug. Met een heleboel knopen met een draad. Er is er niks meer. Ik moet echt op jou met die antenne aan. Dan komt het niet goed, hè, want er is echt helemaal 10 keer niks meer. Hè. Maar ik ben ook bang dat er allemaal meer hangt dat het niet zo goed meer gaat, hè. De Baken 16 erop en dan snel hoor. Dit ding is echt al zo talloze keer kapot gewaaid. Ik heb alweer gewoon een dikke knoop in de liedje gezet en hoppa, alles naar de hand. Antenne helemaal voorzien staat noord-zuiden, hè, dus. Zender hier dus nog steeds de telefoonken S2525. Ja. Er staat nog wat op, hè. Nou, ga ik er nog in. Een oude Intel MX991, een oude Intel uit de Space Club, van boven van vervangen. Dat is helemaal niks voor een oud brak. Daarachter staat een equalizer. En daarachter staat de Orban limited compressor. De 422A van de lange uitschaling. Zo rechtstreeks op het bakje, hè. Verder niks. Ja, wat kan ik nog meer vertellen, hè? Goed jongens, ik luister een keer het morgen en dan kom ik een keer naartoe en dan ga ik nog eens doen, hè. Ja. Zo die doen, hè. Goed, Chirago, aan jou in ieder geval een retour en rap naar Hagen 16 luisteren een keer als je door is. Hartelijk nog een keer en anders gaat er op een tussen, hè. This is the voice of the Netherlands. Good evening. Ik ga toch heel lang doorgaan. Nou, 2 stukken muziek nog aan. 74 kilohertz. This is the voice. Eurozone, radio Baken 16, radio 007, special agent. Radio Chicago, good evening, this is the voice. Starting off for 12 seconds.